Ze hebben iets vregen dus om de zeepkisten te keuren. Nou, dat doe ik mijn schoonzoon. Nou, dat is een hartstikke leuke gebeuren, dit vanzelf. En dan komt van alles voorbij. Maar waarom hebben ze jou vregen? Nou ja, we zitten al een aantal jaar in het fietsenvak. Oh. En ze willen graag wat in je die wat doelen hebben te keuren. Nou ja, dan lopen we even de jaarzoon en dan keuren we even. Nou. Maar net een groot persoon met de regen. Nee, maar de remt alles. Ja. We waren hier de Schipperkist-race, Fries kampioenschap. Nou, dat is eigenlijk een idee wat een beetje in het café ontstaan is. We hebben vorig jaar wel een poolparty georganiseerd. En we zijn met dit weer wat doen, maar een beetje groter, een beetje gekker. Nou, en toen kwam we met het idee om een zeepkistrace te doen. Dus ik ben nu 31 die echt daadwerkelijk van start gaan. Dus dat gaat heen. Ja, wij zelf ook hier, want even zien wie erin gaat zitten. Maar dat is nog net beslist? Dat is nog net beslist. En waarom is dat nog net beslist? Ja, we zijn maar 4 man eigenlijk van de organisatie. En, maar ja, maar even zien wie er gaat. Wie het meestal even had. Hier maar eens naar beneden. Ja. Ja? Ja, bij die heuvel daar. Ja. In dit ding? Ja, ik doe maar uw heid. Oké. En hij stuurt? Uw heid zit achter en ik zit voor en hij gaat echt nog hierin. Ja, die Ben vindt dat prachtig, jongen. We gaan samen bezig geweest en wat schilderen, jongen. Ze lezen er op elkaar onder, dat is schitterend, jongen. Maar die Ben, dat is heerlijk. Prachtig, prachtig. En vindt hij het zelf ook wel leuk? Ja, tuurlijk. Maar hij gewoon zo de autocross dingen en weet ik wat. Heerlijk toch? En vindt dat net eng? Nee. Zus er wel hoe heen? Nee, maar ons vader die helpt me met sturen achter. Nou, dat nog maar. Ik ben aan de beurt. Zal even? Ja, get on. Nou. Zullen we een shit snel een keertje zetten? Zelf bouwt, dus als het net goed komt, is het zijn schuld. Ja, nou komt het, hè? Nou, ja. Hoe voelt het? Prachtig toch? Ja? Ja, tuurlijk. En voor die? Echt leuk. Ja? Dan was mij. Ja. Het orenbroeken net. Nee, die kan haasten. Die kan dit, hè? Ja, hij gaat eraf. Ja, nog niet. Zeker even mee, jongen. Tijd voor de wedstrijd.